Morgen is het weer Koningsdag en dat wordt uitbundig gevierd. Maar viert u Koningsdag eigenlijk wel? Morgen heb ik nog helemaal niks op de planning. Ik ga wel vanavond naar Eindhoven uit, maar nu, morgen, heb ik nog geen plannen. Waarschijnlijk ga ik, wij wonen in Ridderkerk, hebben ze daar wat toneelstukjes waar ik heen ga. En rommelmarktje bezoeken, dat soort dingetjes, maar niet echt iets heel speciaals of zo. We gaan eventjes naar de rommeltjesmarkt en daar een rondje lopen. Ik heb morgen eigenlijk nog geen plannen. Ik ga vannacht wel even flink tekeer, maar morgen, ik denk, ik ga gewoon op me af laten komen. Ik ga naar het Stadhuisplein in Rotterdam en daar gewoon lekker feesten. En denk je dat met Koningsdag ook daadwerkelijk het Koningshuis eren? Nee, het is denk ik gewoon een ordinaire dag om te mogen zuipen. Nee, volgens mij niet. Ik weet het niet. Ik ga ze niet eren. Als ik Koningsdag ga vieren, dan ga ik dat gewoon voor mezelf doen en niet voor het Koningshuis, denk ik. Ik denk het wel. Indirect wel. Ik denk tegenwoordig niet meer, misschien vroeger meer dan nu. Maar ik denk indirect nog wel, ja. Echt het Koningshuis eren, daar zullen er niet heel veel van zijn. Misschien een beetje achter in je hoofd, maar... Vind je ook dat het Koningshuis moet blijven? Ja, is wel voor het idee, toch? We hebben wel een koning en een koningin. Is wel een mooi idee. Of ze nou echt veel meerwaarde hebben, weet ik niet. Het maakt me niet zoveel uit. Ik vind dat ze het goed doen. Het zijn leuke mensen en ze zijn een leuk visitekaartje voor Nederland. Die monarchie mag bij mij blijven. Ik heb er geen last van, hoor. Ja, ik denk het wel. Ja, het is altijd leuk om een koning en een koningin te zien. Maar ik zou eigenlijk ook niet precies weten wat ze allemaal doen. Ik vind het wel leuk. Het hoort bij de Nederlandse cultuur en het zit niemand in de weg, denk ik. Het kost alleen wat geld, maar ja, dat doet heel de wereld toch. Ik vind het van wel. Het heeft toch iets van Nederland weg. Oké, dankjewel.